En we beginnen met de vraag, zijn er nog Antillianen in Haiti? Het Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken roept Nederlanders en inwoners van het Caribische deel van het Koninkrijk, die zich momenteel in Haiti bevinden, op om zich te melden. De situatie in het land blijft verslechteren. Vooral in de hoofdstad Port-au-Prince is de situatie zeer zorgelijk met enorm veel geweld van bendes. Het ministerie van Buitenlandse Zaken herhaalt met nadruk de oproep om zich te melden via de informatieservice. Dat geldt ook voor personen die een vergunning hebben voor Nederland of een geldige vergunning voor Aruba, Curaçao, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius of Saba. Er zijn eerder Nederlanders gebeld die hadden aangegeven dat ze in Haiti zouden zijn. Nou, daar is telefonisch contact mee gezorgd. Het blijkt dat nog maar een heel beperkt aantal Nederlanders en mensen uit het Caribisch deel van het Koninkrijk in Haiti zijn. Maar ja, het is toch wel de vraag om het ministerie wil zeker weten dat ze een zicht hebben van iedereen met een Nederlands paspoort die momenteel in dat land zit.